trouwe fans van de straat van Annie Palme, die weten allemaal bij wie ik voor de deur sta. Ik zou heel graag willen aanbellen dat Annie opendoet, maar er was een andere aardige mevrouw die opendeed en die zei, jullie mogen hier best filmen om voor de laatste keer nog even iets te laten zien, namelijk dit. En dit is de officiële aanvraag voor de Annie Palmestraat. Ja, en het college van burgemeester en wethouders die wilde toen van alles en nog wat weten. Over de geschiedenis, wie Annie Palme was, wat ze allemaal gezongen heeft, wat wij, Ab Jenema, Rob Kezen, Radio Beverwijk, wat wij allemaal gedaan hebben om Annie onder de aandacht te brengen. Nou, hier staat het allemaal in. Ik kan wel even heel snel een beetje doorbladeren zo. Prachtige kleurenfoto's van alle acties, de overhandiging van de handtekeningen, hele verhalen wat ze gedaan heeft, de krantenartikelen die in de Dagblad Kennemerland hebben gestaan. En natuurlijk, de dag op de Breestraat. Met onder andere Ingeborg, daar begon het filmpje mee, want het huis heet nog steeds Ingeborg. Dat is wel leuk, dat is daar Ingeborg genoemd. Nou, deze gaat naar de gemeente en dan wachten wij op de raadszitting en op de beslissing. En dan maar hopen dat we op 19 augustus 2016 bij de 90ste verjaardag van Annie Palme te horen krijgen dat hoe dan ook de straat er komt.